RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ik ben inderdaad bij een geomantie van de EHBO, Roel Bergsma. En die weet alles van EHBO. En een onderdeel van EHBO is ook de bediening van de AED, de automatische externe defibrillator. En wat ik me nu afvraag, hoe lang bezit zo'n AED al? Want ik had het idee dat het van de laatste jaren is. Hoe lang het exact besteedt weet ik zelf ook niet. Maar het is inderdaad van de laatste jaren dat het steeds meer in het nieuws komt, steeds meer bekendheid maken wordt. Dus, maar exact hoe lang doe ik die ook niet te vertellen. Nee, want hoe werkt het zo'n AED nou exact? Kerst het uitlezen? Het is een kastje. Ik zit rondom in het dorpshoorn, winkels zitten wel hingen, maar hoe werkt het zo'n ding? Nou, het is eigenlijk een apparaat die een skok jankt in. Heel veel mensen denken van, als ik denk, sluit je auto skok. Dat is net zo. Zo'n ding broeken al heel veel in ziekenhuizen, in ziekenauto's, op het moment dat mensen een hartstilstand krijgen. Het hart. En eigenlijk is hartstilstand eigenlijk niet eens een goede woord. Want op het moment dat mensen zijn hartstilstand, staat het hart eigenlijk net stil. Maar het is om het fibrilleren. En met name het kamerfibrilleren. Een hart had eigenlijk twee gedeelten, een bovenkant en een onderkant. Bovenkant bij de boezems. Nou, en mensen jaren willen of mensen maar ritmestoren is, en dat is heel vaak in de boezems. De onderkant, dat zijn de kamers. Op het moment dat die begint te fibrilleren, is het feitelijk een hartstilstand. Op het moment dat dat een hand is, dan komt een AED. Eigenlijk wordt die maar in reanimatie altijd toepast. Die gaat analyseren. Ben ik nodig? Ben ik net nodig? Daar hoeven wij zelf niks onder de wand omsluiten. En hij gaat iets regelen en hij jouwt die om als dwaamast. Dus een beetje wat hij doet. Dus dat ding jouwt zelf aan hoe dat werkt. Kes, je hebt hier een AED bij, kerst het uitlezen hoe dat nou precies gaat. Ja, ik ga even een oefen-AED mee om, maar ik kan echt niet meenemen zo van, die zal in dit geval niks doen, dus dan, omdat er wel een ritme is. We moeten even een slachtoffer had dit. Hij had toch de slachtoffer al, dus dat komt goed. Willem die komt er bij, die had de hoorn, had er inmiddels al uit het verbond, maar je had nou last van het hart aast. Hij leidt op een groen. Een AED. Ik had er een die mensen denken van ja, maar ik ga een hele oor niet in. Ze bestonden in meerdere soorten en maten. Kleuren en dergelijke ben alle keer afwijkend van deze. Nou zal Willem wel even het t-shirt uit de waan maken. Oh. Op het moment, en normaal wordt een AED die komt te plaatsen op het moment dat er een reanimatie gaande is. Nou, even een beetje, omdat dat voor een levend persoon wel een beetje heel raar lijkt. Beperken we eens even tot de AED. De AED komt doen en die wordt tijdens de reanimatie omgesloten. Hij gaat nou op een knibbels erbij zitten. Ja. En het kastje in de hand. En wat doet nou? Het kastje lees ik dok. Als eerste. Trainingsgebruik. Hij zei nou trainingsgebruik. Verwijder elektroden uit verpakking aan achterkant apparaat. Bevestig elektroden op ontblote borst zoals afgebeeld. Nou, en die afbeelding staat. Bevestig elektroden waar als ze plaatsen op maakt. borst zoals afgebeeld. Bevestig op de linkerkant wordt in je plaats en op de rechterkant wordt nou in je plaats op de zijkant. Bevestig elektroden dus op de borst zoals afgebeeld. Hier terheen. Hier zit namelijk die hart. Verwijder de stroom uit verpakking terug het hart heen. Apparaat. Op het moment dat er reanimeerd wordt. Op ontblote borst zoals mag even deze aan. Dan analyse. Je pakt een kastje. Ja. Raak de patiënt niet aan. Dat betekent, moest net om een ruitje. Nee. Dus de bol stappen, trek voort. En dan gaat de machine geadviseerd. Bezig met opladen. Houd afstand. Ja, Druk op knipperende schokknop. Schok 1 toegediend. Het is veilig de patiënt aan. Nou gaat er verder, mooi de borstcompressies. En hij jou doen hoe snel als mast. De binkusbinding. Nou, bam, de bam nog. En dat is ongeveer tussen de 100 en de 120 per minuut. Dus het is intensief.
Best met 2 man is het eigenlijk altijd de bedoeling dat je Gedurende 1 minuut 1 keer en de compressies doet, 45 30 stuks, 2 keer beademen. En dan neemt eigenlijk die collega door om die compressies. Of het best na 4 minuten, best echt back af. Dat was wel een hele goede conditie, ja. Een ziekenhuis kan soms 10 minuten door voor iedereen is. En dan is 10 minuten heel lang op trainen niet meer. 30 seconden. Hij zet hem nou uit inderdaad, het oors was gek, maar ik heb wel begrepen dat het ritme, dat past precies op het nummer van de Bee Gees. Wist u dat ook? Nee, dat wist ik niet. Nee, het nummer Stayin' Alive van de Bee Gees schijnt het ritme te werden dat het Westerpreen nu eerst. Dus dat is een toepasselijke tekst en het ritme dat schijnt dus echt goed te passen. Dus hij zei weer iets nice eerste rol. Ja, zo leren wij altijd. Maar inderdaad een interessante uitlees hoe zo'n ding werkt. En als het zo'n echt ding nou broekt wordt, meestal dan daarna is de dijs en ijs kerst hem dan direct wegbroeken. Nee, op het moment dat zo'n ding broekbest is, maar er bij de eigenaar. Het is, zulke dingen hang je vaak om een boetenkasten. Ze zijn bij bedrijven aanwezig. Op het moment dat het broekt is, maar er eigenlijk eerst weer helemaal nooit jongen worden. Er zijn bedrijven voor die tot dwang kennen. Er komen naar je pads komen erop. Dan ben die dingen die erop plakt binnen. Die komen erop. De accu's worden nooit jongen eventueel vervangen. En dan wordt er bedrijfskleding maken. Ja, dus het is in principe 1 keer broeken en daarna moet er heel nice worden. Naar je petshop. Ja, nee, dat is heel interessante rol hoe dat te werk gaat, zo'n AED. En heel belangrijk. RTV NOF, Zomerradio. Zomerradio.